Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 7 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Aanstaande maandag laat asielminister Faber weten hoe ze de spreidingswet voor een verplichte verdeling van asielzoekers over het land gefaseerd afschaft. Premier Schoof verwacht niet dat die wet voor de zomer is ingetrokken. Zo moet er eerst worden gekeken naar de gevolgen van het intrekken van die spreidingswet en welke aanwezige huisvesting voor asielzoekers er is. Want het aantal opvangplekken kan dalen wanneer gemeenten niet meer verplicht zijn om asielzoekers op te vangen, zo liet Schoof weten. Omdat de waterkwaliteit in sommige delen van Noord-Brabant en Limburg onder de maat is, krijgen boeren in die regio's volgend jaar te maken met strengere mestregels. Dat schrijft landbouwminister Wiersma in een brief aan de Tweede Kamer. Welke maatregelen er komen voor de vele intensieve veehouderij in die gebieden is nog niet bekend. Wiersma zegt dat alleen daar waar nodig extra maatregelen gaan gelden. Ze wil dat boeren vanaf 2030 zelf bepalen hoe ze zorgen voor schoon water op hun land. Diezelfde BBB-landbouwminister Wiersma wil 1800 boeren vlakbij natuurgebieden laten kiezen of ze willen stoppen, verplaatsen, innoveren of hun veestapel verkleinen. Haar plan, waar het kabinet nog mee akkoord moet gaan, kost op korte termijn 4 tot 7 miljard euro. Maar eerst moet duidelijk zijn of dat plan van Wiersma Nederland weer van het stikstofslot haalt, zodat er ook weer huizen en wegen gebouwd kunnen worden. Premier Schoof zei op zijn persconferentie dat er niets geldt zolang er niets is besloten. En de Amerikaanse president Trump heeft op zijn sociale mediaplatform Truth Social fel uitgehaald naar Rusland dat volgens hem moet opschieten en het doden van mensen moet laten stoppen. De Russische president Poetin praat op dit moment met de Amerikaanse speciale gezant Witkoff over het normaliseren van de betrekkingen tussen de VS en Rusland. Volgens de Oekraïense president Zelensky is er ook bewijs dat er zeker een paar honderd Chinese staatsburgers voor Rusland vechten in Oekraïne. Het weer, vanavond en vannacht is het overwegend helder en bij weinig wind kan er in het noorden mist ontstaan. De temperatuur daalt naar 2 tot 5 graden. Morgen is er volop zon en wordt het 20 tot 24 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Hi, this is Rick Evans from Hoosier Country 105 in Bloomington, Indiana. You are listening to Lucas on Air, the home of country music in the Netherlands. Well, the lazy boy's been caving in. God knows what's growing in the fridge. Fishbowl looks like the Dead Sea's in my home. All the wallpaper's been peeling off. It's a duct tape hell and it won't stop. What the hell do you leave for? Can't handle the load. It's a hard living on lane. It's been all downhill since you left the old Airstream. Sink is full and my coffee pot's turned green. It's a hard living island. Well, the drive to town's been slower. I've been taking the John Deere mower. Cause you can't take a truck sitting on cinder block wheels. The washer's on the front lawn. I got mad cause it wouldn't turn on. Now there's something else the neighborhood will probably steal. It's a hard living on lane. It's been all downhill since you left the old Airstream. The sink is full and the coffee pot's turned gray. It's a hard living island. It is, boys. I'll bring it back down, boys. Well, the AC window unit, When I plugged her in and I blew it. now it's 110 and I'm sweating on a blue ribbon now. It's a hard living island. It's been all downhill since you left the old Airstream. The toilet's broke, it looks like a murder scene. It's a hard living island. Oh, it's a hard living island. Ja, nou,
De sfeer zit er lekker in met Randall King en Clido Corrado hier in een nieuwe uitzending van Lucas on Air op RTV Maastricht. Het is 11 april 2025 en ik heb hier Rick en Olaf van de Opgeschoren Troubadours langs zitten. Ja, is de uitspraak zo goed, Olaf? Perfect. Ja, ultiem Limburgse band zijn jullie, hè, qua muziek. Ik spreek zelf geen Limburgs, maar je laat me deze keer, ziet het voor deze keer wat door de vingers? Of... Ja, ik zal het voor één keer goedkeuren. Geen probleem. dat is goed om te Verzin horen. flexibel. Ik versta het wel gewoon overigens hoor. Dus dat is voor mij geen enkel probleem. Maar dat is wel iets waar jullie je hard voor maken. Toch ook, Rick, wat jij net aangaf. Ondanks dat jij uit Brabant komt. Je bent Limburgs aan het leren. En jullie maken je graag hard voor de Limburgse taal in jullie muziek. Ja, de band bestaat voor een groot deel uit Limburgers. Maar ook voor een deel uit Brabanders. Mede ook omdat de oprichters Luc en Olaf natuurlijk... oorspronkelijk uit Limburg komen, maar nu in Brabant wonen. En ja, eigenlijk gaat het meer om de muziek. Ook een stukje behoud van de taal. En een stukje cultuur uitdragen. En we willen daarin ook gewoon lekker breed zijn. Dus, ja, zeker. En dat steken jullie in allerlei jasjes, die muziek. Ja, het is heel erg niche en ook niet echt een genre op te bestempelen. Maar hoe heb je nou ooit het idee gekregen om dit allemaal in het Limburgs te gaan doen, Olaf? Ja, ik denk dat ontstaan is toen Luc, de zanger-gitarist, en ik op kamers zaten in Eindhoven en Breda. En toen dachten we van, potverdorie, we missen Limburg toch wel. En dan zit je daar een beetje te jammen op je studentenkamertje. En dan dachten we van, nou ja, als we dit kunnen, dan verzinnen we geen Engelse tekst, geen Nederlandse tekst, maar gewoon in onze moederstaal. En daarmee zijn dus uiteindelijk de start van de Opgeschoren Troubadours is bij jullie gestart. Uiteindelijk zijn de rest van de bandleden nog bijgekomen. We zien ze op de achtergrond ook. In totaal telt de band 5 leden. En daar zit een behoorlijk verhaal achter. Hè? Want als je op jullie YouTube-pagina kijkt, hebben jullie al een kleine documentaire uitgebracht over de band tot dusver. En dat vroegen jullie ook toen jullie hier binnenkwamen. Kunnen we de beelden van vandaag hebben? Want er komt er nog één aan. Ja, daar wordt aan gewerkt. Docu nummer 2. Docu nummer 2. En die gaat dan verder op het verhaal wat jullie daar hebben achtergelaten. Ja. Ik vond het een heel erg interessante documentaire. Maar ik vraag me eigenlijk ook af, vond je er zelf van als je er nu zo op terugkijkt? Ja, het is natuurlijk een beetje apart om je eigen verhaal, om dat ook weer terug te zien. Het is gewoon, ja, wanneer maak je dat mee? Dat een stukje van je leven, zeg maar, wordt gedocumenteerd en dat je daarna terug naar kan kijken, zeg maar. Mm-hmm. Dus dat was wel apart, maar ook wel weer heel bijzonder en gaaf. Dat je wel ziet van, oh, daar zijn we begonnen en zo is het ontstaan. En we hebben dat langzaam maar zeker opgebouwd. Dus dat is ook heel waardevol. Ja, zeker. Ja, en daarmee start je echt bij het begin van de band, hoe jullie daarbij zijn uitgekomen, hoe jullie bij die platen zijn uitgekomen. Op een gegeven moment dat jullie een wedstrijd wonnen op Poppodium Volt. Dat optreden ging weer niet door. Toen het toch nog, waar dat juist een hele grote motivatie was om het te gaan maken wat het nu is. Goed, daar gaan we dan allemaal nog over hebben het komende uur. Want ter context, jullie blijven maar tot 8 uur, niet tot 9 uur. Normaal gesproken blijft iedereen bij Lucas on Air tot 9 uur. Maar jullie hebben straks nog repetitie helemaal in Helmond. Je moet nog ver rijden. Ja, een generale repetitie. We hebben met Pasen hebben we een optreden samen met Berusco in Limburg. En om dat zo goed mogelijk voor te bereiden, willen we dat nog even met de puntjes op de i zetten. Betekent dus ook dat we inderdaad nog even die kant op moeten, aangezien ik en een uur die kant op samen met Olaf en vanavond nog een uurtje terug richting het Heerlessen. Dus, ja, want jij woont in Heerlen, eigenlijk heel veel verschillende plekken komt de band vandaan. Hè? Echt allerlei stipjes in en buiten Limburg. Ja, dus ik weet dat ze meeluisteren allemaal en ik wil oproepen aan de bandleden van kom alsjeblieft deze kant op. We verhuizen met z'n allen, we kopen een grote boerderij, dan kunnen we daar repeteren, want dit is niet meer te doen. Nou, over die toekomstplannen gaan we het ook zeker nog hebben het komende uur hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En alle vaste items die normaal in de show zitten, pushen we dan naar het tweede uur. En zo komen we er wel. Maar eerst gaan we beginnen met een plaatje van de Opgeschoren Troubadours. Niet geschoten in mijn beste Limburg. Dit is Lucas on Air. Ik heb de kast van de duivel gespekt, met zijn demonen gedanst. De engel op mij zou wel laten huilen en gek, genoeg hij ziet totaal geen zin van kans. Zo vlug en goud me wel een ruilen, want ik heb al lang genoeg met Lucie gechant. Heb ik niet geschoten, dus ik altijd best. Dus ik maak zo'n schip alsof ik goed mis. En het is straks pas dat ik mij graag bekend met dit vertellen dat ik nooit een gekske waag.
geen vleugels hebt, de wind weer met. Dus je hebt er eindjes in de raaf. Vandaag niks meer dat tegen zit. Ik ga met geinen in conclaaf. Herinneringen neem ze heel die leven met. Want verschrikke dure dingen is geen plaats in die graaf. Heb ik niet geschoten, dus ik altijd mis. Dus ik maak zo'n schip alsof ik groeten wist. En het is straks pas dat ik mij graag bekend met geluk vertellen dat ik nooit een gekske waag. Alsof ik groeten wist. En het is straks pas dat ik mij graag bekend met geluk vertellen dat ik nooit een gekske waag. Niet geschoten, dat is altijd mis. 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 Niet geschoten, dat is altijd. What's going on? This is Brooks, radio friend of Lucas's here in the U.S. And I just want to say you're listening to my man, Lucas On Air. Georgia peaches, they'll tear you all to pieces. Once you run them through that copper line, they're burning down the county. Still ain't nobody found me. They're looking for that man that's been running shine. Well, my ends have been meeting lately. I bought new shoes for my babies. Yeah, the fruits of my labor, they've been doing fine. And that'd make me an honest living if any boss around here was willing to take on a man that's taking another's life. After 10 years in the pen, Lord, I'm doing the best I can, trying to provide for my kids and wife. And every lawman in every town, Lord, they all been looking around. They're still trying to find that man that's been running shine. They're still trying to find that man that's been running shine. Yeah. Changed up the brand of communion wine. Everybody starts praising Jesus once they taste some of them peaches. Wash away all their sins and strife. And after 10 years in the pen, Lord, I'm doing the best I can, trying to provide for my kids and wife. And every lawman in every town, Lord, they all been looking around. They're still trying to find that man that's been running shine. They're still trying to find that man that's been running shine. As an old man now I'm aging. I bought my kids an education so they could lead a better life than mine. Thanks to those methamphetamines, ain't nobody worried about me. They forgot all about the man that was running shine. And after 10 years in the pen, Lord, I'm doing the best I can, trying to provide for my kids and wife. Every lawman in every town, Lord, they all been looking around. They can't find that old man that was running shine. They ain't never gonna find the man that was running shine.
stars running shine. Yes, I am. Bluegrass plaatje, ja, dit zit al meer tegen bluegrass aan. Van Cody Johnson, Georgia Peaches, maar bestrepen nog steeds wel als country hoor, geen probleem. Gewoon net dat de andere bandlid Luc dit ook al kon waarderen. Ja, jullie hebben zelf toch ook al wat van die elementen in de platen meegenomen, hè? Dan maakt Luc die maakt zich daar hard voor, hè? Dan zeggen we maken een hip-hop track en dan zegt hij onder 1 voorwaarde, als er zo'n dobro in mag of zo. Er moet minimaal slidegitaren zitten. Ja. Dus allerlei effecten die staan, daar staat de band inderdaad wel bekend om. En dat zien we ook terug in de plaat Jongensdruim. En ja, dat heeft toch wel een flink verhaal, die plaat. En dat is toch ook wel een succesverhaal, die plaat, kunnen we zeggen, toch? Ja, ik denk het wel. Die is niet onverdienstelijk geweest voor ons. In ieder geval ook meegedaan aan het Songfestival dan, het regionaal Songfestival. Uiteindelijk tweede geworden, maar wel veel met L1 samen gedaan, zeg maar. En dat is altijd heel fijn. Ja, precies. En daarmee, het is een beetje een cliché, maar dat is inderdaad wat ik wilde aanstippen. Deze plaat is als tweede geëindigd in dat regionaal Songfestival. Dus dat onderstreept het toch wel al. Maar in principe, ja, cliché. Maar meedoen is belangrijker dan winnen. Want het heeft jullie toch flink wat publiciteit opgeleverd, volgens mij, die deelname eraan. En ook de plaat zelf, want hij is zelf ook goed beluisterd, toch? Ja, zeker. Die is inderdaad, vlak daarna ging die heel goed met de streams. Dus ja, op de een of andere manier, dan heb je altijd bij zo'n EP dat een van die nummers er wat bovenuit schiet. En dat is met Jongensdruim gebeurd. Ja, inderdaad. En nou goed, de EP die er uiteindelijk op is aangekomen is Ich Druim Door. Als we het hebben over rode draden en betekenissen, deze staat ook als laatste op die EP. Heb je een bepaalde boodschap die je met deze laatste plaat en misschien de hele EP wil overbrengen? Ja, kijk, het idee wat we hadden bij de EP is... wij zijn als band zeg maar begonnen met muziek maken. In die zin dat we niet echt vasthouden aan één genre. De rode draad is denk ik een stukje hiphop in het Limburgs. En daar is het ook wel bij gezegd, want alles eromheen is ieder nummer weer anders. En wat we vooral wilden bereiken met deze plaat is... één, dat we er zelf heel veel plezier in hebben. Dat is denk ik ook wel een beetje het motto binnen de band. En daarnaast ook het promoten van de Limburgse taal. Met name ook onder de jongere generatie. Ja. En ik denk dat de stimulans van vallen en weer opstaan en doordromen en vooral ook durven dromen, dat de tendens is. Zeker. Nou, dan hebben we daarmee de aankondiging van Jongensdruim compleet. En daarmee gaan we er naar kijken en luisteren hier in Lucas on Air. Dit is recht vanuit het hart geschreven. Ik ken die appen, maar ik zeg het leven. De laatste keer sprong voor veld tekort. Vereerd de groot, dit is mijn derde bord. Vergingen allebei ons eigen paad. Om dit te zeggen is het nooit te laat. En de wedstrijd die je mis. Ik weet dat het nu eerder voor het zien is. Verworren toen jong en op de fiets. Toen denkst eraan is een naar hoes toe rits. Dit is langs de Maas liggen barbecuen. En dan nog samen naar de kroegen toe. Nachtenlang er komt geen einde aan. Vergingen altijd weer op hevens aan. Ik zeg tegen broeder best bedankt voor alles. Voor drinken samen alsof het carnaval is. Als ik op de diep op dan vul ik dit. En dan morgen ik ben dan vul ik dit. Het wordt niet meer zo zaaf. Jongensdruim tot het gaaf. Als ik op de diep op dan vul ik dit. En dan morgen ik ben dan vul ik dit. Het wordt niet meer zo zaaf. Jongensdruim tot het gaaf. Ik loop niet achter voor maar never dicht. Zo blijven allebei in evenwicht. Ik houd een uitsken in het ziel en zorg dat ik nooit aan dicht voorbij ren. Surfen op de golven van het leven. Al heb ik niks, dan zou ik alles aan de geven. Ik voel dat van mijn horen tot mijn zuk. Dat realiseren brengt me tronen van geluk. Dat zit hem in die hele kleine dingen. Gelukkig zijn we hele kleine kenger. Hopen dat we nooit echt volwassen werden. Dat voor wie een stel maloten langs de rassen sharen. Samen lachen, samen leid. Ik wil dich hebben op mijn broerlof is een feit. Fieste, totdat de hemel langzaam rood kleurt. Kriegsen en de kleine weet ik zeker dat er groot wordt. Als ik op de diep op dan vul
Jongensdruim van Opgeschoren Troubadours. Hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Normaal gesproken zouden we nu naar het Duits item gaan met Mark. Maar zoals gezegd, omdat Rick en Olaf hier tot 8 uur zijn, pushen we dat allemaal naar het tweede uur toe. En kunnen de heren dan op weg naar Helmond. Voor nu hebben we ook gekeken naar de musicvideo van deze plaat. Ja, dat valt me ook wel op dat jullie behoorlijk projecten daarin steken. Maar eigenlijk kunnen we ook wel zeggen, zoals net ook besproken door het Songfestival, maar ook nog een andere redenen. Dit was echt een volgende stap, deze plaat voor de band, toch? Ja, wij hebben nadat onze eerste EP uitkwam, hebben we de band opgericht. Door een beetje te bluffen bij een festival van wij hebben een band, dus we komen optreden met een band. Ja. Dat is toen heel snel gegaan. Ja, dan ga je kijken als destijds toch wel beginnende band van wat voor mogelijkheden heb je. Toen zijn we ons gaan verdiepen in subsidies. Die heb je bijvoorbeeld bij de provincie Limburg. Daar hebben we ook gebruik van gemaakt om ons hard te maken voor een stuk taalerfgoed. Omdat dat heel erg aansloot bij wie we zijn en wat we ambiëren. Ja, en vanuit daar is het balletje gaan rollen. En toen hebben we een projectplan gemaakt. Het project wat dezelfde naam heeft als de EP, Ik Druim Door. En ja, Rick, toen hebben we ons even kwaad gemaakt, hè? Noem het maar even, ik bedoel... Daar kwamen veel maatschappelijke verplichtingen dan ook bij kijken. Ja, niet alleen verplichtingen, maar ook dingen die we gewoon graag wilden doen. Ja. Kijk, dingen die we hebben gedaan is het organiseren van een open podium. Waar we met name ook dialect promoten in allerlei verschillende vormen van kunst. Dus dichtkunst, muziek. Ja, er is rap geweest. We hebben het eigenlijk, daar hebben we heel veel plezier aan gehad. Misschien dat zelfs ook nog wel een staartje gaat krijgen, maar goed, dat is iets voor de toekomst. Verder hebben we workshops gegeven in hoe je zeg maar muziek maakt. We hebben een video uitgebracht over hoe schrijf je nou een liedje in 5 simpele stappen. Ja, we hebben artwork laten maken. Dus de EP Hoes, als je die opzoekt op Spotify, die is gemaakt door een leerling van Groenewald in Stijn. Oké. Dus dat is ook gewoon tof dat je op basis van die songtekst... De mensen kunnen we ook achter je nu zien voor de duidelijkheid. Even goed erbij zeggen. Ja, die is dus ontworpen door een leerling die zich heeft laten inspireren door die Limburgse songtekst van Jongensdruim. En op basis daarvan voor de hele plaat het artwork heeft ontworpen. Dus dat is super vet. Gaaf, ja. Verkozen uit 200 inzendingen. 200 inzendingen We hebben uiteindelijk zo'n 200 leerlingen van de scholengemeenschap Groenewald hebben daarin deelgenomen. En we hebben er uiteindelijk 3 uitgekozen. En die hebben dan nog een soort van stemwedstrijd gehad op socials. Okay. Ja. Dus het was echt wel heel tof om te doen ook. Ja, inderdaad. En daar heb ik natuurlijk ook een en ander van voorbij zien komen. Maar daarmee toont het natuurlijk ook aan dat jullie toch dat promoten en het hard maken voor die Limburgse muziek een stuk verder, dus echt een stap verder zetten dan misschien een gemiddelde band of een gemiddelde songwriter in Limburg. Niet om die af te kraken verder, maar meer in de zin van, dit nemen jullie echt heel erg serieus. Ja, ik denk dat het ons aan het hart gaat en dat we allemaal op een bepaalde manier zelfs... Ik bedoel, Rick is Brabander en heeft nu een connectie en een band met Limburg. En ja, bij iedereen merk je wel van, goh, dat we het juist hier doen in de provincie. En op een unieke manier door Limburgse hiphop en meer eigenlijk nog neer te zetten. Dat iedereen daarin gelooft en dat we ons daar hard voor willen maken. Zeker. En daar gaan we dan ook zeker mee verder en het nog verder over hebben. Zometeen nog meer muziek van de Opgeschoren Troubadours. Maar eerst Nate Smith en Fix What You Didn't Break hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. I was a 10-year train wreck with the last call long neck. I was searching, I've been hurt real bad. Moving on, getting sidetracked. One step forward and 5 back. Not your fault, I was scared to fall. And I don't know why you saw something in me, baby. Girl, but you saw right through all the pain and you came and saved me. Yeah, I know you didn't leave me lonely. Weren't the one who put the heartbreak on me. Picked up the pieces. It wasn't the
put your wings around me, girl. You went out of your way to fix what you didn't break. You fix what you didn't break. And I don't know why you saw something in me, baby, girl, but you saw right through all the pain and you came and saved me. Yeah, I know you didn't leave me lonely. Weren't the one who put the heartbreak on me. Picked up the pieces. It wasn't the mess that you made. Could've left it just the way you found me, but you came and put your wings around me, girl. You went out of your way to fix what you didn't break. You fixed what you didn't break. Nate Smith en Fix What You Didn't Break hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, ik heb last moment even de volgorde van de platen die we draaien aangepast. Maar dat is eigenlijk omdat het heel mooi aansluit op het natuurlijke gesprek wat we in de studio hebben. Ja, dat is ook lastig om soms te combineren, dat je dan dat ook een beetje moet aansluiten. Maar we hebben het net over meters maken. Olaf, dank dat je zei van ja, de heren hebben de merchandise al in ontvangst genomen. Normaal gesproken doe ik dat aan het einde, maar dat moest nu dus even wat eerder. Daarbij gaf je aan van ja, branding zit goed bij Lucas on Air. En dan dacht ik van ja, daar moet je inderdaad meters voor maken. En dat sluit eigenlijk wel aan op de eerste plaat die jullie ooit hebben uitgebracht, toch? Ja, zeker. Ja, dat was echt letterlijk de fase waarin we dachten, ja, we gaan even meters maken. En gewoon de schouders eronder zetten. Een keer uitzoeken hoe je een plaat opneemt, wat je allemaal moet doen, wat erbij komt kijken. Dus toen zijn we van start gegaan. Ja, dat hebben we ook gezien in die mini-documentaire, hoe dat dan allemaal samen is gekomen, hoe je dan uiteindelijk die eerste plaat uitbrengt. Als je er nu op terugkijkt, zie je dan ook al zelf vooruitgang in hoe jullie muziek produceren en misschien hoe snel het schrijfproces en dat soort dingen gaan? Ja, enorm. Je krijgt er gewoon steeds meer handigheid in. Het aansluiten van andere bandleden die of al in een band hebben gespeeld, of al in meerdere, of al ervaringen met produceren. Ja, Rick is hier het levende, ademende voorbeeld van die ook met veel ervaring met andere bands en producties al het niveau flink heeft kunnen opschroeven, vind ik. Dus, wat voor dingen heb je gedaan in het begin om dit niveau op te schroeven, Rick? Heb je even? Ik speel al muziek vanaf mijn 4e ongeveer, dus ben op een gegeven moment vanaf mijn 12e langzaam met bandjes begonnen. Heb in punkrock, metalcore, jazz. Heb zelfs ook met een jungle DJ samen ooit een project gedaan met drums. Maar ja, ook gitaar gespeeld in bandjes, gezongen, poprock, eigenlijk van alles en nog wat. En, dus genoeg ervaring? Ja, en ook een bandje gehad waarmee we echt wel ook meters aan het maken waren. Helaas is dat uiteindelijk stuk gelopen. Riptide heette dat bandje. Waar we eigenlijk al contact hadden met 3FM stap voor stap, zeg maar ja, nou goed, die ambitie soms die gebeuren dingen, zeg maar. Precies. En die ambitie kun je hier verder steken in opgeschoren troubadours. Ja, wat nu dacht zitten we hier dus. Ja, precies. Wat dacht je toen je dus Olaf voor de eerst tegenkwam en dacht van wat voor een stap heb je dus ondernomen om dat niveau omhoog te halen? Ja, ik weet niet of ik het niveau omhoog heb gehaald. Ik denk dat we dat met z'n allen hebben gedaan. Maar kijk, het voordeel is van met meer muzikanten en zeker als er ook wat meer ervaring bij zit, is je kunt elkaar scherp houden en je kunt met name ook valkuilen die je uit het verleden hebt meegenomen, kun je anderen voor behoeden. En andersom, heel veel ideeën komen van verschillende hoeken, waardoor je altijd weer tot nieuwe een nieuwe mix komt van muziek en dat is heel tof. Ik kan me voorstellen dat dat natuurlijk alleen al fijn is, want jullie waren natuurlijk eerst met z'n tweeën. Nu heb je 5 man, dan komen ideeën natuurlijk veel sneller binnen waaien. Ja, ook. Je kan veel meer sparren. Ik vind dat altijd wel lekker zelf. Wat dynamiek en gewoon wat pingpongen met mensen, dat helpt mij verder. Want uiteindelijk, ik heb dat ook wel eens gehad, dat ik zelf gewoon uit ideeën raak. En dan vind ik het fijn om weer even met iemand, al is het maar gewoon te chillen of even een autoritje te maken samen en dan weer wat te sparren. En dan kom je weer tot een nieuw concept en dat is vet. En daarmee kun je meters blijven maken en waar we ook de musicvideo van gaan kijken hier in Lucas on Air op RTV Maastricht.
ene wie ze rolt. Maakt die druimen voor wat euro 3 jaar met zijn kloot. Dan deed ze eerder dag wat ze eigenlijk niet wils. Toen drukt ze zurg weg met de schoen van een pils. Dus maak er het van, want het is nooit echt te laat. En zit het even tegen, ja dan draait ze eens plaats. Start vandaag nog met boeien aan een betere morgen. Zit ze lekker in die vel en dan verdwijnen die zorg. Denk aan zichzelf, die geleefd in een gangen. En wie sneed er wel met de corrigerende vinger. Geniet van het leven, dat is ze niet toe verplicht. Gelukt ze niet in zichzelf, dan blijf ik wel in dicht. Op de Messeldiek, jongens van het platteland, geen check voor eens of regen. Meestal zijn we goed gezind, soms zit het wel eens tegen. De kwam weer het door met gooimoord in de kop. Tactisch wie Jurgen, want ik wil dat alles klopt. Houd vast aan die eigen en laat nemens gaat zeggen. Blijf op die eigen tempo, die grenzen verleggen. Maak net zo gaan liegen, die druimen wie weg. Niet kennen druimen is geen leven oprecht. Trek die eigen plan, al is het linksom of rechts. Mentaliteit maakt verschil tussen goed en slechts. Luc, wat nu is het heerlijk, dat is niks voor mij. Oorlog, wat nu is het heerlijk, dat is niks voor mij. Ik zie alleen nog maar de roze, hij zit met pielen richt. Ik heb een gunning opgeschreven, omdat het pien verlicht. Meters van de opgeschoren troubadours. Dit effect heel vaak gaaf eronder. Echt heel erg cool. En ook een coole musicvideo erbij zeg. Die moet haast niet in Nederland zijn opgenomen. Of gedeeltelijk. Dat gebouw is wel gaaf. Ja, dat klopt. We dachten toen van oké, nu gaan we voor een rocksterrencarrière. Als je dan een singeltje opneemt, dan moet er ook een vette clip bij. Ja. En toen dachten we, wat is vet? Nou ja, Urbex locaties doen het goed. Dus toen zijn we met een vriend in de auto gesprongen en hebben gewoon wat shots opgenomen op van die verlaten plekken in België, net over de grens. Ja, en dat pakt op zich wel leuk uit op beeld, want het ziet er lekker rauw uit. Een beetje die hip-hop vibe komt daar wel in terug met die graffiti en zo. En tegelijkertijd hebben we wat op het platteland opgenomen om een beetje een referentie te maken naar onze roots. We hebben in de oude voetbalclub waar Luc en ik samen hebben gespeeld, in die kleuren hadden we tenuutjes aangedaan om daar een beetje een referentie. Dus daar zitten wat van die kleine gedachten in inderdaad, die je maar net moet weten als je erbij uitkomt inderdaad. Grappig. Ja. Wat je ook aangeeft natuurlijk, hè, omdat dit nog in de beginnende fase van de band was, maar daarmee wel meteen een musicvideo, dat waren wel echt stappen waarvan jullie dachten, oké, dit moeten we erbij doen om dit echt goed aan te pakken. Ja. Dat zie je natuurlijk nu ook terug met, omdat er eigenlijk nog best wel veel musicvideo's zijn. Ik heb er nog een paar klaarstaan. Ja, dat klopt. We hebben vooral bij die eerste EP hebben we er echt gas op gegeven. Van, ja, als het lukt, dan maken we bij iedere track een video. En ja, nu kom je er ook wel achter. Ook als je de kwaliteit daarvan ietsjes wil opkrikken en je wil er wat meer storytelling in hebben, dan komt er echt wel een hoop bij kijken. Dus bij die nieuwe plaat hebben we ervoor gekozen om er eentje goed te doen in plaats van heel veel in het wild te gaan schieten. Want dat hebben we bij die eerste plaat wel gedaan. Toen dachten we gewoon super vet. We gaan ons gewoon opsluiten een weekend samen editen en nog een shoot plannen, nog een shoot. Maar goed,
ja, het is gewoon ook leuk om mee bezig te zijn. Ja, Dus, en ook belangrijk tegenwoordig. Ik denk dat als je dan op social media ook actief wil zijn, af en toe een keer terug laten komen. Ja, kun je dat val je meer mee op, absoluut. En ik vind het ook leuk, want daarmee kunnen de mensen thuis natuurlijk ook een beetje een beter beeld kijken. Als ze kijken via de Visual Radio webcams. En Rick, jij geeft aan dat deze plaats spelen jullie nog steeds als jullie optreden. Ja, hij is destijds geproduceerd door Luc en Olaf samen. En toen was de band nog niet daar. En tegenwoordig spelen we die nummers nog steeds. Sterker nog, ik denk dat de nummers zelfs iets meer power hebben, omdat je gewoon met een volledige band kunt spelen. Dus dan is het wat minder voorgeproduceerd en wat meer rauw. Mm-hmm. En daar moesten we even wat balans in vinden, maar ik denk dat ze nou wel heel lekker overkomen. En, ja, en daarmee dan ook vooruitgang boeken in de plaat. Of hoe zie jij dat? Olaf, worden ze dan echt er beter op? Of, want het klinkt dan natuurlijk wel anders, maar... Ja, ik weet wel dat ik nog best wel emotioneel werd toen we voor de eerste keer gingen repeteren als band. Ik vond het toen al vet om met Luc samen in de studio te zijn. Dat raakte me toen al van onze ideeën komen tot leven. Die demotjes, dat wordt tastbaar en dat krijgt veel meer lagen. En als je dan om je heen kijkt bij zo'n eerste repetitie en je ziet Rick die partijen van die EP drummen en Yvonne op de bas, Misha op de toets uiteindelijk. En dan wij als duo daar dan in blenden, zeg maar. En dan weer een nieuwe samenstelling maken. Ja, dat raakte me toen wel. Dat echt veel meer dynamiek gaf, veel meer levendigheid. Dus ja, ik denk dat ik daar ook wel echt goed op ga. Dat je met elkaar dat doet en dat je iets neerzet. En dat je dan... heel veel hebt om naar te luisteren en om te ontdekken in die plaat. Ja, precies. En in dit geval, het was ook een vroegere fase dat jullie deze plaat nog hebben uitgebracht. Dus dan staat zo'n plaat natuurlijk ook dichtbij. Neem ik aan op dat gebied. Helder. We gaan zo meteen nog naar een muziekvideo kijken van de opgeschoren troubadours. Ze hebben er nog genoeg. Maar eerst Hudson Westbrook en Dress Down hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. You look drop dead gorgeous in that fancy downtown dress. But if I'm being honest, that ain't even close to your best. You put in all kinds of time. I wanna give you all mine. Girl, we ain't drawing no lines. You know I love showing you off all over town. But I love what you're wearing when there's no one around. I love the going in after going out. I love it when we dress up, get dressed down. Don't need to rush now, baby. We can stay for one more song. With that look you got lately, oh, we can do whatever you want. We might pull off of the road if it can't wait till we're home. Can't pull what's burning on hold. You know I love showing you off all over town. But I love what you're wearing when there's no one around. I love the going in after going out. I love it when we dress up to get dressed down. Girl, you're looking so divine. Oh, you got nothing to hide. So lay it on me later tonight. Yeah. You know I love showing you off all over town. But I love what you're wearing when no one's around. You know I love going in after going out. I love it when we dress up to get dressed down. Dress up to get dressed down. Yeah, we dress up to get dressed down. You know I love going in after going out. Yeah, we dress up, get dressed.
Hudson Westbrook en Dress Down hier in Lucas on Air op Echt TV Maastricht. En nu gaan we door naar Vul de Hitte. Nou, tot nu toe gaan de Limburgse uitspraken me wel oké af, moet ik zeggen. Enigszins toepasselijk voor vandaag of misschien voor dit weekend ook nog wel. Want het gaat de goede kant op qua weer. En deze plaat staat natuurlijk ook op de EP. Maar wat ik me afvraag, is het nu... jullie zijn er natuurlijk mee opgegroeid, dus dat is natuurlijk voor mij anders. Maar is het lastig om in Limburgs muziek te schrijven? En moet je dan soms met rijmen en dat soort dingen misschien toch wat meer opletten? Nou, voor mij is dat juist fijner en makkelijker. Ja. Omdat ik toch in het Limburgs denk. Precies, ja. Dus dan is dat voor mij veel natuurlijker om het zo te doen dan... Ja, Nederlands is natuurlijk... Ja, je zou in principe kunnen zeggen, het is een soort van tweetalig, maar toch voelt Limburgs dan nog wat dichter bij mij. Ja. Dus op dat gebied is het, als je er zo mee opgroeit, dan is dat, dan gaat dat wat sneller. Ik kan me herinneren dat, volgens mij ook eens een keer Cas te gast gehad, Cornelius Leonardus heet hij eigenlijk. Die schrijft in het Engels, zingt in het Engels, maar maakt dan ook eens een keer een Limburgse plaat. Nee, gedacht te hebben dat die zei van het is toch een switch die je dan moet maken. Maar jullie zitten natuurlijk alleen maar op dat genre, dat gebied. Vul de Hitte nu klaarstaan. Reken jij daar het verhaal achter die plaat mee kwijt? Wat is de gedachte daarachter? In deze hitte van Maastricht waar we nu in zitten. Tja, Vul de Hitte is eigenlijk een soort van ode aan de liefde. En ook daar komt het stukje vooruitdromen en het verlangen naar een stukje warmte en genegenheid komt daar heel erg naar voren. In de breedste zin van het woord. Dat is ook niet per se alleen liefde in vriendje, vriendinnetje, zeg maar. Maar ook gewoon liefde voor alles om je heen en alles wat je mooi vindt. Dus je kunt het op heel veel manieren interpreteren. En dat gaan we dan ook zeker doen wanneer we daarna gaan luisteren. Precies. Hier in Lucas on Air op Echt TV Maastricht. Vul de Hitte. Aha, heb ook een uisje op dich laten vallen. Wil 24/7 met dich kallen. Wist nimmer dat het nog bestond en het ligt nu op het puntje van mijn tong om tegen dich te zeggen wat ik van dich denk. Probeer het te vertellen en zich nodig wenk. Wist de verbielen, maakt me gek. Gevuld verklasse, geen gebrek. Kijk die gasten kieken en ik snap het wel. Het knapste meisje van de ganse zaal. Maar wat die jongens nog niet weten is dat al wat lekkers maar vereinen is. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang, want toen was je naar de branche laten staan. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang, want toen was je naar de branche laten staan. Vul de hitte. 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 Een tijdje later maakt ze tijd voor mij. Vul mich nu de koning echt te riek met dich. Kan dus echt niet meer ontkennen dat het te gek is welke wereld ik nu binnenstap. Is het de manier waarop ze kals en lachst? Of is ze mij iets weten en ze aan mij dacht? Soms staat de tijd nu even stil. Laat me niet vertellen wat ik van dich wil. Ik wil met de gek doen plannen maken. In de trek staan, kallen over alle zaken. Omdat ik op een leven met dich samen hoop. Kent het zin dat ik misschien het hel van stapel loop. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang, want toen was je naar de branche laten staan. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang, want toen was je naar de branche laten staan. Vul de hitte. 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 Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang. Ik heb mijn dagelijkse gang in mijn gang, want je hebt je aan de branche laten staan. Vul de hitte. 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 Opschoren Troubadours met Vul de Hitte hier in Lucas on Air op Echt TV Maastricht. Ja, we hebben niet meer zo heel lang met de heren hier aan tafel. En normaal gesproken bewaar ik vragen zoals dit
tot aan het einde van de show. Maar dan moet ik ze nu een beetje naar voren halen. Want Olaf, dat jullie met de band ambitieus zijn, graag dingen de schouders eronder zetten, dat is me al lang duidelijk. Maar hoe zie jij de toekomst van de band voor je? Is dit denk je iets, hoe groot kan dit worden? Dan wel in Limburg of misschien daarbuiten, wat we ook al een beetje zien. Ja, wereldberoemd in Limburg zeggen we natuurlijk altijd. En ik denk dat we gewoon ook wel veel willen spelen. Dus dat we daar onszelf in de kijker willen spelen bij podia, bij festivals. Ja. We hebben een mooi programma staan voor dit jaar, maar nu hebben we een mooie plaat, we hebben een mooi repertoire, we kunnen een show vullen. Dus ik zou zeggen, laat maar komen die gelegenheden dan. Ja, precies. En goed, dat spelen, dat hoeft zich misschien niet per se tot de Limburgse grenzen te beperken, toch? Misschien een keer over de optredens in Brabant, dat is natuurlijk ook niet verkeerd voor jou dan, Rick. Nou ja, we hebben in Groningen al een showtje gehad. Dus, daar wilde ik ook heen. Dus ja, dat is natuurlijk, in die zin beperk je dat gebied niet tot de Limburgse grenzen, toch? Als ze ons willen hebben, dan zijn we daar. En wat voor reacties krijg je dan daar in Groningen? Is dat op de muziek? Verstaan ze het? Nou, dat was wel mooi. Dat is wel een heel goede Ik zei ook van te kijken. Ja, dat was wel echt heel mooi. Maar ik meen eens een keer laatst horen hebben dat was ergens een artiest, in ieder geval Limburgs artiest. Ja, ik heb elke week een uitzending natuurlijk. Maar die zei ook van, we hebben een keer buiten Limburg gesproken. Maar de enige reactie die we kregen, ze verstonden het niet. Maar daar hebben jullie geen last van gehad daar. Nee, ze vonden het mooi. Die Groningers gingen daar wel hard op. Ja, ik heb mensen op de tafel zien staan en zo. En voor de mensen thuis die natuurlijk het programma en de muziek nu horen. Waar kunnen ze jullie zien de aankomende tijd? Wij kunnen... Welke optreden kijk je meestal uit? Laten we misschien zo zeggen. Ja, allemaal. Allemaal. Cliché-antwoord. In het kort, volgende week Limbricht. Je kunt ons zien op Brommelpop. Dat is een besloten festival, dus de meeste mensen hebben pech, want daar is het al helemaal stijf uitverkocht. We staan op Hippies in Stijn. Dat is een leuk festival in juli, geloof ik. Juni? Ja. In juni. Als je houdt van een theateropstelling, wat intiemer, kleiner in de natuur, dan kun je in augustus in het Openluchttheater in Velde terecht, in Noord-Limburg. Dat is ook wel tof. Dan staan we ook met Barusko met een duo-show en dan brengen we het in een theateropstelling. Kijk daar. En een beetje theater gaan we nu ook maken met de clip van Opgezworen Troubadours. Die ook gewoon Opgezworen Troubadours heet, de plaat. Want dat is ook wel grappig, maar ik laat het oordeel aan de kijkers. Ze zeggen, doe geen zin rappen in het plat, toch? maar is dat huksje toegetummerd, verleggen Gerdeland toch? Zo van, het is een gaad in de merk, snapste? En als het niet gelukkig is, klapste. Vuur is echt met de handjes op en neer. En gooi ik pokoes op de wie een pas geslepen werpspeer. Aangenaam, ik ben een jong van de Maaskens. Vroeger opgegroeid tussen Wermen en de Maasbench. Ik ben met Luc Peters en de R.E.M. Verbrengen vuurvurig, zus wie DSM. Echte poëet, Luc de muzikale rap de kouwen. Opgeschoren troubadours, toch eens de naam onthouden. Nog geen platendeal, maar ik ken voor oog niks aan doen. De luzie nog niet klaar voor Limburgs nu een popicoon. Nog geen platendeal, daar ken voor oog niks aan doen. De luzie nog niet klaar voor Limburgs nu een popicoon. Dit zijn opgeschoren troubadours, heller dan de bitcoin koers. Dit zijn opgeschoren troubadours, ik ben heller dan de bitcoin koers. Zijn twee goed mis, ze hebben samen veel gespist. Dat is zo Ze kunnen er niks aan doen, nu zijn ze popicoon. Dit zijn opgeschoren troubadours, heller dan de bitcoin koers. Dit zijn opgeschoren troubadours, het platenlabel signalen. Want dit is maandag, werk weg zit voor de deur, dus dan ga ik. Ook naar de dinsdag, zie begint me al te appen van ik mis dich. En op woensdag, tering hel overwerken, want dat loont zich. Door naar de donderdag, 3 sms'jes van ik ken hoe nimmer zonder dich. En op vrijdag heb ik helaas geen tijd, dus dat liegt niet. Weer even de zaterdag, telefoon uitgeschakeld, dus ze laten mij. Het was op zondag, ik zou de kans moeten biechten wel gezondig. Dit zijn opgeschoren troubadours, heller dan de bitcoin koers. Dit zijn opgeschoren troubadours, ik ben heller dan de bitcoin koers. Zijn twee goed mis, ze hebben samen veel gespist. Ze kunnen er niks aan doen, nu zijn ze popicoon.
Hey y'all, this is country artist Tyler Kors from Nashville, Tennessee, and you're listening live to Lucas on Air. Oh, when the money runs out and I'm all that's left to hold, if the world goes south, is there somewhere else you go? I'm a rolling, rambling, gambling heart of a stone. Most girls leave me alone. Oh, yeah, a lot of women would have washed their hands of a man like me, changed their lives upon the rock. I'd be forgotten but not forgiven. Bloodshot eyes staring at the drive, and tail lights and tires spinning. A lot of women ain't strong enough to stay, but baby, you ain't. A lot of women stronger than a hickory, standing tall through all my storms. You hold my hand and hide the key when the devil's at my door. I'm a rolling, rambling, gambling heart of a storm, but you're still giving them dice a roll. Oh, yeah, a lot of women would have washed their hands of a man like me, changed their lives upon the rock. I'd be forgotten but not forgiven. Bloodshot eyes staring at the drive, and tail lights and tires spinning. A lot of women ain't strong enough to stay, but baby, you ain't. A lot of women. Sometimes I'm right, sometimes I'm wrong, but you're still right here holding on. When a lot of women would have washed their hands of a man like me, changed their lives on that rock. I'd be forgotten but not forgiven. Bloodshot eyes staring at the drive, and tail lights and tires spinning. A lot of women ain't strong enough to stay, but baby, you ain't. A lot of women, baby, you ain't. A lot of women. Larry Fleet en A Lot of Women hier in het Lucas on Air op RTV Maastricht. Ja, helaas moeten we nu al afscheid gaan heren van de heren hier aan tafel, maar dat is niet erg. In de tussentijd krijg ik overigens nog een appje binnen. Geweldig die clips, trots ook als ouder en Rick is een kanjer. Moet ik wel even Je m'appelle de Lille als afzender, maar ik weet niet, kunnen jullie die plaatsen? Ja, dat zegt me wel iets, ja. Ja? Die naam komt me wel bekend voor. Oké, ja, kijk. In elk geval. Dankjewel. In dat geval, jullie gaan richting de repetitie, heren. Maar laat het zo zeggen, ik sluit hier om 8 uur af en ik ga met jullie mee. Hoe ziet dan de rest van de avond eruit? Ja, nou ja, even de auto in. Een ritje richting Helmond, oftewel een klein uurtje rijden. Onderweg ergens nog iets te eten oppikken. Om snel de repetitieruimte in te duikelen, waar de rest van de band waarschijnlijk al een deel van de set klaar heeft staan, zeg maar, van de instrumenten en dergelijke. Snel alles inprikken, alles opbouwen en de rest van de avond repeteren tot ergens tussen 11 en 11:15 afbreken. En vervolgens gaat iedereen weer naar huis. En dit doen jullie elke 2 weken? Ja. En is er een bepaalde volgorde, een bepaalde set die jullie ook volgen in de repetitie? Dus zeg maar, hoe ziet de repetitie er zelf uit of verschilt dat? Ja, het verschilt ook heel erg omdat je... Kijk, iedere show is anders. Dus het kan zijn dat ook de setlist anders is. Meestal repeteren we dan de setlist voor de volgende show. Daarnaast is het ook zo dat we natuurlijk niet stil willen staan. Dus ook stapje voor stapje wat proberen te schrijven. En ook wel eens wat dingen gewoon jammen en uitproberen. Momenteel is het ook zo dat onze bassist Yvonne, die is zwanger. Van de tweede. Dus, en haar broertje Bas, die valt bij ons in. Dus ja, ook daar heb je af en toe wat extra werk aan om te zorgen dat dat up to par is. Maar ja, Bas is een topper, dus die pikt het redelijk snel op.
Ja, en stapje bij stapje wat schrijven, Olaf. Ik snap natuurlijk dat nu een drukke periode eraan komt, wat je net al beschreef, met de zomertijd natuurlijk, wanneer er veel gespeeld moet worden. Meestal gebeurt het schrijven in de winter, maar ik neem aan dat je dat toch nog ook steeds aan het doen zijn. Jullie nog steeds aan het doen zijn. Ligt er nog iets op de plank? Ja, dat is een verrassing, denk ik. Een verrassing? Nou, meestal laat ik ze niet wegkomen zonder toch een klein primeurtje te geven. Dat kunnen jullie toch wel als compensatie doen. Ja, we hebben... Ik moet eerlijk zeggen, we hebben ook niet echt iets op de plank waarvan ik denk, het is al af. We hebben wat ideetjes, wat geluiden en wat instrumenten een keer getaped, maar nog niet iets concreets waarvan ik kan zeggen van er ligt iets over 3 maanden, dan krijgt iedereen het. Dus nog geen specifieke planning voor een single. We hebben, vorig jaar zijn we druk geweest en nu komt er weer wat ruimte om dat soort dingen te doen, toch? Ja, we zijn wel een beetje aan het experimenteren weer ook met beats. Dus dat betekent ook dat daar waar we nu best wel veel gewoon drums erin hebben zitten, dat we ook wel hier en daar wat meer elektronische spullen erin. We hebben ook wat meer elektronische apparatuur aangeschaft om toe te voegen aan de drums. Dus we gaan ook wat meer daarmee experimenteren. Dat betekent ook dat er ook wat elektronische percussie in komt. Misschien ook wel wat statische beats. Vanuit die hoedanigheid denk ik dat het weer vernieuwend gaat zijn op wat we eerder al deden. Zeker. Nou, we blijven het sowieso volgen, hoe dan ook. En ik wil jullie hartelijk danken voor je komst. Ik wil overigens ook de luisteraars. Die sturen al flink wat appjes. Ik krijg nog een appje binnen van Gaston. Superleuk programma. En de Limburgse dialect. Rap, popmuziek. En leuke clipjes. Top, man. Dus nou, ook aan Gaston. Dank voor het luisteren. Thanks, man. Voor jullie een hele fijne repetitie, zou ik zeggen. En als er nieuwe muziek is, stuur het vooral door. En ook voor de luisteraars thuis natuurlijk. We hebben nog een uurtje te gaan hier in Lucas on Air. En allerlei dingen die we normaal gesproken tussen de regels doordoen. Dat hebben we nu allemaal naar het tweede uur gepusht. Allemaal vaste items die we normaal gesproken in Lucas on Air doen. Dus ik zou zeggen, blijf nog even hangen. Voor jullie een fijne reis naar Helmond. En nu gaan we door naar het nieuws. En tot zo. Vanuit de hoofdstad van Limburg is dit RTV Maastricht. Met nu het nieuws van 8 uur. Dit is Ewald van Liemt met het radionieuws. Uit onderzoek van de New York Times blijkt dat immigranten die in de VS volgens de overheid een terrorisme-risico vormen of iets strafbaars hebben gedaan, als overleden persoon worden geregistreerd. Zo kunnen ze dan geen bankrekening, creditcard of uitkering krijgen en worden ze wel haast gedwongen om het land te verlaten. Met die zogenoemde dodenlijst lost de Amerikaanse president Trump een verkiezingsbelofte in om immigranten massaal uit te zetten. Er zouden nu al zeker 6300 levende personen op die dodenlijst staan. Aanstaande maandag laat asielminister Faber weten hoe ze de spreidingswet voor een verplichte verdeling van asielzoekers over het land gefaseerd afschaft. Premier Schoof verwacht niet dat die wet voor de zomer is ingetrokken. Zo moet er eerst worden gekeken naar de gevolgen van het intrekken van die spreidingswet en welke aanwezige huisvesting voor asielzoekers er is. Want het aantal opvangplekken kan dalen wanneer gemeenten niet meer verplicht zijn om asielzoekers op te vangen, zo liet Schoof weten. Omdat de waterkwaliteit in sommige delen van Noord-Brabant en Limburg onder de maat is, krijgen boeren in die regio's volgend jaar te maken met strengere mestregels. Dat schrijft landbouwminister Wiersma in een brief aan de Tweede Kamer. Welke maatregelen er komen voor de vele intensieve veehouderij in die gebieden is nog niet bekend. Wiersma zegt dat alleen daar waar nodig extra maatregelen gaan gelden. Ze wil dat boeren vanaf 2030 zelf bepalen hoe ze zorgen voor schoon water op hun land. En het kabinet wil ook de komende 5 jaar dierproeven op apen blijven houden in Nederland en ook het FOK-programma in stand houden voor apen die worden gebruikt voor het testen van nieuwe medicijnen. Minister Bruins noemt het zelf onderzoek doen naar medicijnen voor levensbedreigende ziekten en gevaarlijke virussen heel belangrijk. Dat Biomedical Primate Research Center staat in Rijswijk. Apen zijn volgens onderzoekers wel de enige geschikte proefdieren omdat ze genetisch het dichtst bij de mens staan. Het weer, vanavond en vannacht is het overwegend helder en bij weinig wind kan er in het noorden mist ontstaan. De temperatuur daalt naar 2 tot 5 graden. Morgen is er volop zon en wordt het 20 tot 24 graden. Tot zover het radionieuws. De ster van de stad, altijd dichtbij. RTV Maastricht. Hey, I'm Matt Malone from Indy's Morning Show in Indianapolis, Indiana. And I want to say thank you for listening to my buddy, Lucas On Air. I got my high heel feet up on a slippery love seat and a little bit of money to spend. Well, I'm about damn certain that I'm gonna put a hurtin' on this big old bottle of sin. I got my motor running, yeah, you can hear me coming.
what you think. Let's get it spinning, y'all, just like a disco ball. We breaking hearts, we ain't breaking the law. I'm a homegrown rodeo, light it up live for the party. Yeah, I'm a last call wrecking ball, telling y'all I'm just getting started. I'm filling up these jeans like I do my cup. Go back, go down, bell bottoms up. We put the bottom in the bell, put the rays in the hell, run the train on the rail. We put the white in the hair, blowing smoke everywhere, on a whiskey bent, winging a prayer. Well, I'm a homegrown rodeo, light it up live for the party. Woo! Yeah, I'm a last call wrecking ball, telling y'all I'm just getting started. I'm filling up these jeans like I do my cup. Go back, go down, bell bottoms. Light 'em up, shoot 'em back if you got 'em. Go back, go down, bell bottoms up. Oh, bell bottoms up. Bell bottoms up. Oh, bell bottoms up. Nieuwe plaat van Lainey Wilson, Bell Bottoms Up, hier in de tweede uur van Lucas on Air op RTV Maastricht. Lang geleden dat ik alleen in de studio heb gezeten, of ja, eigenlijk niet helemaal. Goedenavond Daan, hoe is het ermee? Een hele goede avond. Ja, het gaat goed. Ik hoop dat je bent eenzaam, maar zeker niet alleen. Wij komen natuurlijk ook gewoon nog langs dit uur. We hebben nog genoeg dingen. En ik kan ook nog altijd Mark erbij betrekken. Maar jij hebt de dingen, hè? Volgens mij, wat had je, een theatervoorstelling of zo? Ja, ik heb een theatervoorstelling, dus ik ben als eerste vandaag. Een hele goede vriend van me, die doet een toneelopleiding. En die speelt vanavond en daar ben ik voor uitgenodigd. Dus ga even kijken wat hij heeft geknutseld. Kijk, leuk. En goed, daarom dat we het item van jou dus nu even doen. Grappig trouwens, want ik heb meteen je suggestie gebruikt. Want wat heel veel artiesten hier in de studio nu ze langskomen doen, is ze kijken naar jouw visual. Zien je dan jouw mooie hoofd op het tv hier decor. En dan zeggen ze, hoe heb je die gemaakt? Ja, nou die heb ik toen gemaakt, toen we die visuals introduceerden, met een AI afbeeldingstool. En die heb ik dan allemaal achter elkaar geplakt. Dus best wel werk. En gek genoeg hebben we die handige tool die ik daarvoor heb gebruikt nog nooit besproken in het tech item. Dus laten we dat maar snel doen, want die tool heet Midjourney en is dus een soort AI afbeeldingsgenerator. De technologie staat nooit stil. Dit is Daan die je bijpraat over de technologie. Ja, goedenavond Daan. Midjourney dus. Ja, als je dan een soort van AI-bot, zeg je tegen hem genereer dit, genereer dat. Waar gebruik jij het voor? Ik gebruik het echt om afbeeldingen vooral te maken. Vooral bijvoorbeeld nu, ik ben ook docent, ga docentschap in. Dus als ik een afbeelding nodig heb voor iemand die een salto doet, dan genereer ik even een afbeelding van iemand die een salto doet. En dan kan ik aan de kids laten zien, ja, dit is nou een salto of dit is een handstand of zo doe je een plank. Dus daarvoor gebruik ik het. Midjourney is een hele handig programma. Het is een AI waar je tekst aangeeft en die maakt daar een hele mooie afbeelding van. Bijvoorbeeld een bloemenwei of mooie bergen waar iemand aan het skiën is. Je vertelt het en hij genereert daar een foto van. Ja, inderdaad. Nou, en ik heb toen die achtergrond dus van jou gegenereerd. Ja, niet natuurlijk jouw hoofd, maar de achtergrond gegenereerd met dat Midjourney. Ja, gelukkig inderdaad. Maar het is nu, ja, laatste tijd was het weer veel in het nieuws, zag ik, omdat het zich blijft ontwikkelen. Maar hij heeft ook een update gekregen, hè? Ja, zeker weten. Midjourney heeft een enorm grote update gekregen dat ze nog specifieker mooie afbeeldingen kunnen maken. Dus normaal gesproken zie je best wel dat er een soort van filter dat van het is gemaakt door AI, er missen een paar vingers. En dat is er eigenlijk nu helemaal uit. Je kan
nu bijna niet meer zien dat het AI is. En dat is wel een beetje spannend. Ze hebben het programma heel veel getraind. Er komen heel veel foto's in het programma. En die scannen ze allemaal en dan denken ze, oh ja, zo ziet nou echt de mens eruit. En dan maken ze hele realistische foto's in plaats van alleen kunstwerken, wat ze normaal gesproken goed maakt. Ja, inderdaad. Het is natuurlijk ook niet goedkoop om die generaties te kunnen maken. Ik heb overigens nog wat generaties gemaakt. Ik heb deze zo straks even nog met deze gemaakt. Maar het is echt ongelooflijk. Want toen ik dit bijvoorbeeld maakte met die visuals van jou. Toen ging dit veel lastiger. Maar nu heb ik gewoon het Lucas on Air logo erin gegooid. Ja, dan krijg je echt zo'n super goede generatie er meteen van terug. Op de achtergrond zie je Route 66 en wat van de gebergtes daar in het gedeelte van Route 66. Ongelooflijk hoe snel dat is ontwikkeld in die tijd. En ik kan me ook wel voorstellen dat die genereerders van ChatGPT of van Microsoft Copilot die dat ook kunnen, daar dan ook wel op reageren. Want dit zou ik nu ook bijvoorbeeld aan ChatGPT vragen. Je ziet de laatste tijd heel veel van die Muppets op social media. Dat komt daaruit, toch? Ja, zeker weten. Ja, Copilot en ChatGPT blijven zeker niet achter. Dus die zijn compleet bezig met hun eigen ontwikkelingen. ChatGPT en Copilot zijn wel chatbots. Dus daar praat je eigenlijk mee en dan geven ze een heel antwoord terug. Midjourney. Midjourney is veel meer gefocust op foto's. Die hebben duizenden of misschien wel miljoenen foto's ingescand om dan een mooie afbeelding voor jou te maken. Dus Midjourney is heel goed in echt een afbeelding maken. Maar die snapt nog niet precies wat er nou te zien is in die afbeelding. Dus als je daarna vertelt, kan je misschien al de hele mooie bloemenwei die we eerder hebben gemaakt, hele mooie bloemenwei veranderen, in plaats van tulpen wordt het opeens madeliefjes, dan snapt hij dat niet helemaal. En ChatGPT is daar heel veel beter in. Dus die snapt wat er in de afbeelding te zien is, ook al is de afbeelding wel wat minder mooi. Ja, helder. Ik vind dit echt een super vette generatie die ik mee gemaakt heb. En op dit gebied denk ik wel echt vooruitgang in heeft gezeten de laatste keer dat ik het gebruikt heb. Maar gek dat we die tool nog helemaal niet besproken hebben tot nu toe. Bij deze dus. Deze moet de eerste keer zijn. Ja, precies. En ik zal deze nog even posten op social media. Ik krijg er nu allemaal aan van. Maar dan kunnen mensen thuis het ook zien welke generatie van het logo heeft gemaakt. Het is echt super vet. Je zou zomaar zeggen dat dit het echte logo is bijna. Maar Daan, heel veel plezier met die theatervoorstelling. Wat voor een voorstelling is het precies? Het is een muziektheater, dus ze gaan zingen, ze gaan dansen. Ze wisten zelf eigenlijk ook nog niet precies wat ze gingen doen vorige week. En deze week hebben ze een stuk staan, dus ik ben reuze benieuwd wat hij gecreëerd heeft. Nou, heel veel plezier daarbij en succes. En heb je een muzikale avond eerst naar Lucas on Air geluisterd en nu daarheen. Dus bedankt en tot de volgende week. Zeker weten. Tot volgende week en succes in de studio. Yo, doei. What's up everybody, this is Ryan and Rory and you're listening to Lucas on Air. Well, it ain't no talk about it, looks like I'll just learn to get along without it. Girl, you turn your head and I have to shout. It ain't no use to talk to you about love. I have wondered if you'd ever let me say it. It's a game to you and you sure know how to play it. Girl, you break my heart almost every day I go through. I'm so lonely, and I want you for my own, but you're the only girl I've ever known, so scared of loving. Someone must have broke your heart in two. I guess it's true, 'cause it ain't no use to talk about it. Looks like I'll just learn to get along without it. Girl, you turn your head and I have to shout. It ain't no use to talk to you about love. I keep saying someday that I'll stop trying when I say it, but you always know I'm lying. You start laughing and I always end up crying over you. But you listen, the day is gonna come when you'll be missing all the things we've done, and you'll be wishing that I'd come back around just loving you. But I'll be through, 'cause it ain't no
talk about it. Looks like I'll just learn to get along without it. Girl, you turn your head and I have to shout. It ain't no use to talk to you about love. No, it ain't no use to talk about it. Looks like I'll just learn to get along without it. Girl, you turn your head and I have to shout. It ain't no use to talk to you about love. Guys, I gotta let you in on a little bit of a secret. Lucas On Air knows what he's talking about. Lucas On Air is the best anywhere when it comes to the United States and the Netherlands. Nobody knows more than Lucas On Air. Your mama packed y'all up and moved you to the south. Back to U-Haul, cross a one-tree yard to a tin-roof shotgun house. You didn't know nobody, didn't talk too much. Had a rockin' little body with a Yankee strut, a little shy side, a little wild side, with your long blonde hair all pulled up. You got in with some southern bells, cut your jeans off with a rebel yell. Learn to talk of the Bible Belt. Now, girl, I melt when you M-O-V-E. I love it, yeah, I love it when you get that beat. Boots on, stomp your feet. It's like you've been waiting all week to move like you do, all sexy and smooth, like you love to. Oh, girl, look at you, legs and your hips, live oak moonlit. When that song hits, damn, you turn it loose. Stars of the southern sky, buzz of the fire and ice. DJ plays that throwback tune, but I can't move when you move. It's like there's something in the air that turns you wild when a country song is way up loud and the sun goes down. Right about then you lock eyes on me. You got me where you want me, where I want to be. All up in the middle of your left and right, your side to side. Yeah, you're right on time when you M-O-V-E. I love it, yeah, I love it when you get that beat. Boots on, stomp your feet. It's like you've been waiting all week to move like you do, all sexy and smooth, like you love to. Oh, girl, look at you, legs and your hips, live oak moonlit. When that song hits, damn, you turn it loose. Stars of the southern sky, buzz of the fire and ice. DJ plays that throwback tune, and I can't move when you move. Let me talk to you. M-O-V-E. I love the way you feel the beat. C-O-M-E. Come on, I wanna see you move like you do. Sexy and smooth, like you love to. Girl, just look at you. Legs and your hips, live oak moonlit. When that song hits, damn, you turn it loose. Stars of the southern sky, buzz of the fire and ice. DJ playing throwback tunes. I wanna move when you, but I can't move when you. No, I can't move when you move. No, I can't move when you move. Energieke plaat van Luke Bryan en Move hier in Lucas On Air op RTV Maastricht. Gaan we door naar de plaat van de maand. En in de tussentijd krijg ik nog steeds reacties binnen van de luisteraars van de opgeschoren troubadours. Hartstikke leuk. Druppel reageerde ook. Voor ons een onbekende show, maar superleuk. De combi van clips en interviews. We houden in de gaten voor een volgende keer. Sowieso zijn we het gaan volgen op Facebook. Nou, dat is hartstikke leuk. En sowieso super dat ze zoveel luisteraars en kijkers mee hebben genomen. Ja, de heren, toen ze hier weggingen uit de studio, zeiden ze al van, ja, het zou fijn zijn als je zou willen vermelden dat ze nog op zoek zijn naar programmeurs, naar plekken om te spelen. Uiteraard wil ik dat doen. Maar ja, we kunnen ze sowieso garanderen dat na vandaag natuurlijk bij Lucas On Air de boekingen binnenstromen. Dat weet jij ook wel, hè, Mark? Die artiesten die hier binnenkomen, die zijn daarna razend populair, of niet?
Ja, natuurlijk. Also ik vind echt die artiesten die jetzt vandaag bij jou gast waren echt heel aardig en ook heel knap. Dat ze ook bij jou op bezoek waren van Maastricht naar Gelmond te rijden. Dat is wel een ritje. Dus en dan weer diepe respect. En dan weer terug naar Heerlen. Daarna ook nog, want Rick moest ook nog terug naar Heerlen. Dus vandaar, dat zijn ook flink wat kilometers inderdaad, ja Mark. Maar ja, jij hangt al aan de lijn voor het item zo. Maar ja, jij kan me lekker gezelschap houden de tweede uur. Maar we hebben nog genoeg gepland staan. Eerst gaan we er eens door naar de plaat van de maand, want er is ook een nieuwe plaat van de maand. Deze maand bij Lucas On Air is de plaat van de maand. Ja, vorige week was er natuurlijk al een nieuwe maand. Maar deze keer een nieuwe plaat van de maand, namelijk New Fantasy van Saman. Mark, vorige maand hadden we een beetje een funk house plaat. Welke kant denk je dat het nou op gaat? Oh, ik denk ook misschien iets Nederlandstalig, iets Limburgstalig. Maar ja, dat hadden we misschien wel moeten doen. Want we moeten natuurlijk ook nog de Opgeschoren Troubadours als plaat van de maand nomineren. Normaal gesproken zou ik ze dat nu vragen. Maar nu kunnen we zelf kiezen, Mark. Wat zullen we doen? Vul de hitte? Kiele Kiele? Jongensdroom? Ik vond Jongensdroom eigenlijk wel een goede plaat. Ja, ik vond Jongensdroom echt heel mooi, heel super tof. Also echt geweldig gedaan. Ook dat iemand uit Brabant de Limburgse taal wil leren, ook hard leren. Echt diepe respect. Kijk. En dat verdient ook echt plaat van de maand te werden. Nou, dan is bij deze de argumentatie van Mark duidelijk. Jongensdruim is gekozen als plaat van de maand. En van nu gaan wij dus door naar New Fantasy. Wat een nieuwe plaat van de maand is. Geen Limburgstalig, geen Nederlandstalig. Maar wel hier in Maastricht opgenomen. Lucas On Air, gepresenteerd door Lucas Lejeune. Leuk dat je luistert naar Lucas On Air. Ik ben Saman en dit is mijn nummer New Fantasy. Started all my life quickly out of line, running faster ahead of you, just making my way through. I lost you out of sight, and those I left behind, running faster ahead of you, just making my way. Now I didn't tell the right from wrong. I seem to know before I think. I need to find a way to live my life like I did. Change of what I see, the way that I feel. It's more than before. Change the fate in me, my new
Heerlijke plaat van Saman hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. De plaat van de maand, New Fantasy. En daarmee komt hij nog 3 keer langs in de volgende uitzendingen van Lucas Nair hier op RTV Maastricht. Mark, je weet welk item we nu gaan doen, toch? Ja, natuurlijk. Het battle staat aan de beurt. Kijk, heel goed. Ja, Mark is natuurlijk, luistert ook altijd gewoon mee vanuit Duitsland. Ondanks dat hij in het eerste uur normaal gesproken altijd zit. Ik laat het aan jou over, Mark, wie er in de battle staan. Maar laten we eerst even kijken wie er tegenover elkaar staan. Mag jij het aankondigen? Tijd voor de battle. 2 liedjes, maar een lastige keuze. Ja, roept u maar, Mark. Welke 2 platen zien we deze week tegenover elkaar in de battle? Nou, tegenover staan Judy Moon met Second Stick en Rutger Clemens met Black Lives. Ja, heel erg goed. En normaal gesproken moeten we altijd een invalshoek verzinnen natuurlijk voor het item. Wat is deze keer de invalshoek? Nou, het is wederom nieuwe muziek. Het is gewoon nieuwe platen van artiesten die in het verleden van Lucas Nair te gast zijn geweest. En die we nu weer voorbij laten komen. Dus ja, opgeschoren troubadours komen als plaat van de maand binnenkort langs. Elke week een maand lang. Maar natuurlijk ook in de battle worden ze vanzelf een keer opgenomen. Ja, dat doen we automatisch, hè, Mark. Dat doen we gewoon random selecteren. Eigenlijk wie er in de battle komen, maar wel dus een invalshoek. Het moet wel nieuwe muziek zijn of zo. Maar van de muziek van vandaag, Mark, dus die Limburgse slang, want dit is natuurlijk ook het kwartiertje van de uitzending waar we een beetje over Limburgse artiesten hebben. Heb je nog nieuwe woorden geleerd? Nou, het was zelfs ja in het liedje een beetje verstopt. Maar dus, ik vond het wel interessant. Het was voor mij Duitse oren prima te verstaan. Dus moet ik echt zeggen, het was echt stoer en dapper dat jij iemand uit Brabant hebt en met Limburgs. Dus nieuwe woorden heb ik eerlijk gezegd niet geleerd, maar ik vond de band echt aardig. Ja, inderdaad. Nou ja, en het is natuurlijk ook, je probeert dan Nederlands te leren. Dus Limburgs leren is dan nog een stapje moeilijker. Maar misschien moeten we je dat ook een beetje bijbrengen. Kan ik ook meedoen aan die les trouwens. Kunnen we samen op les gaan. Voor nu gaan we door naar de battle, waar dus eerst Jody Moon en Second Stick in voorbij komt. It's the
of my soul like a soft call. Lucas on air. Lucas Le Jeune. But I hope that sometime I'll be right as rain. Midnight blizzard, daytime slumber. I got struck by velvet thunder. But I hope that sometime it'll be okay. I miss you when it's getting late. I'm still writing serenades. Last time you just drove away, and I was hoping for brake lights. Try to take it day by day. Somehow the memories just don't fade. I hope you know I wish you'd stay, and it'll be okay. Moonlit whispers, sapphire summer. Still somehow I'm going under. But I hope that sometime I'll be right as rain. Midnight blizzard, daytime slumber. I got struck by velvet thunder. But I hope that sometime it'll be okay. Chemistry, but it didn't matter. I really thought we were getting better. So explosive when we were together. Just you and I like even Adam. We were in the Garden of Eden. Tree of knowledge, all the fruits we were eating. I was so sad that we were leaving, but you were so glad to have some freedom. I miss you when it's getting late. I'm still writing serenades. Last time you just drove away, and I was hoping for brake lights. Try to take it day by day. Somehow the memories just don't fade. I hope you know I wish you'd stay, and it'll be okay. Moonlit whispers, sapphire summer. Still somehow I'm going under. But I hope that sometime I'll be right as rain. Midnight blizzard, daytime slumber. I got struck by velvet thunder. But I hope that sometime it'll be okay. And I was hoping for brake lights. I was hoping for brake lights. And I was hoping for brake lights. I was hoping for brake lights. Breaklights van Rutger Clemens tegenover Second Stick van Jody Moon hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Twee hele andere platen, maar wel twee hele goede platen. Wat vond je van de twee platen, Mark? Also ich vond beide Platten helemaal lekker, helemaal echt goed te luisteren. Waar ik ook graag op autoradio zou luisteren, naluisteren. Een perfecte nummer ook voor elke gevoelens. Dus lastig te kiezen. Ik denk, ik gaf Judy mijn stem, ofwel auf Rutger heel top is. Toch voor Jody Moon dan? Omdat hij wat, waarom die? Omdat hij toch wat rustiger is dan of zo? Ja, iets rustiger en ik kan, ik zeg maar iets mehr zakken laten. Also meer iets vallen laten, iets meer ans dromen komen. Also echt mooi voor ontspanning, vind ik. Ja, oké, dat is wel een goeie. Nou, aan de andere kant, ontspanning hebben we natuurlijk ook al in het weekend, vrijdagavond, wel even flink er tegenaan vieren dat het weekend is. Hè? Dat kan natuurlijk ook. Maar, ja, natuurlijk. Maar je wil ook... Je wil ja ook naar rust komen, hey, weekend en... ja, goed punt. Goed punt. Weekend is ook een beetje voor rust nemen, daar heb je zeker gelijk in, inderdaad. Oké, nou ja, jouw stem staat genoteerd, Mark. Jij stemt volgens mij sowieso altijd wel mee via de social media, dus daar kun je hem dan op invullen. Maar de luisteraars thuis kunnen dus ook meegeven. Ga naar social media, @lucas.onair. Via Facebook en Instagram komt het dan op de stories welke van deze twee platen die we net gedraaid hebben, wil je volgende week weer horen. Overigens, Mark, iets waar we nog helemaal niet over gehad hebben dit uur, is dat we nog niet helemaal klaar zijn met het tech-item. Met de tech-items moeten we dit in dit geval zeggen. Daan hadden we namelijk aan het begin van dit uur over natuurlijk de mooie AI Image Generator. Maar zometeen hebben we ook twee jongens uit Helmond. Heel toevallig ook dat dus op dat moment dat de offshore troubadours naar Helmond aan het rijden zijn. Nou, dan halen wij twee mensen uit Helmond deze kant op, via de telefoon dan. Roel en Wim Looy heten ze. Zij hebben een hele speciale wachtwoordbeveiliger ontwikkeld. En dat is eigenlijk heel erg interessant. Dat bijvoorbeeld als jij, Mark, je ergens inlogt. Waar log je wel eens dagelijks op in, Mark? Facebook, Instagram?
Ja, ik lag natuurlijk bij Facebook, bij X, X. Instagram in. Ja, en natuurlijk ook als ik bij werk ben, moet ik ook natuurlijk overal inloggen. Ja. En ook zelfs met handy, met pincodes en zo. Ja, precies. Dus inloggen, nou, dat doen we allemaal dagelijks. Op wat Mark zegt inderdaad, op het werk doen we dat heel veel. En deze jongens hebben een wachtwoordbeveiliger ontwikkeld die kan ontdekken wie er achter het toetsenbord zit. Dus als ik een Mark zijn wachtwoord heb en het intikt, weet hij toch tot ik het ben en niet Mark. Omdat Mark natuurlijk wat ouder is dan mij, Mark. Hè? Grapje. Maar, en daarom wat anders typt. Hè? Wat anders typt. Dus ik ben nog wat jonger. Ik typ wat sneller en dat herkent dat programma. Maar daar gaan we het zo meteen over hebben. Dus hebben we een beetje een bonus tech item. We hebben nog even geregeld voor dit tweede uur van Lucas Nair. Maar eerst gaan we door, voordat we naar het Muziek aus Deutschland item gaan, naar de winnaar van de vorige week van de battle. En dat was Shimmering Lights van The Carpenter hier in Lucas Nair op RTV Maastricht. Step by step you're going fast, you're moving everywhere. Your body lives in wonderland, but your mind's not really there. Battling the demons that are locked inside your head, closing the doors from the past. Now I see shimmering lines. Now I see shimmering lines. You might not be going anywhere, but your mind is made of stone. You're brighter than the future that's been carved in your bones. You've seen the dark, you've seen paradise. You've seen the colors of meaningful disguise. Higher than the mountain tops, you're going up and see that the way you treat your life turns out to be. Now I see shimmering lines. Now I see shimmering lines. Believe in the path that you walk. Opportunities come when the universe talks. Moving forward is the only way. You forget what you want, you forget what's been paid. Spinning around all your secrets, your mind is full of them. There's no way you're gonna keep this in your eyes at the future. There's a light up ahead, this time you're gonna feel this. Now I see shimmering lines. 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 Prachtige nieuwe plaat van The Carpenter en die heet Shimmering Lights hier in Lucas Nair op RTV Maastricht, wanneer de cover ook een prachtige sterrenhemel is. Nou ja, Mark hangt natuurlijk al een tijdje aan de lijn, maar iets wat Mark en mij opviel aan het Muziek aus Deutschland item is dat we de artiesten die we in dit item uiteraard wel over de grens wonen, maar niet zo heel erg dichtbij over de grens. Dus laten we in dit item het geval eens een keer zo lokaal mogelijk proberen te maken. En toen kwamen we uit bij de rapper KF uit Düsseldorf, niet al te ver hier vandaan. En KF pakt het een beetje net zoals de opgeschoren troubadours aan, waarin hij toch een klein lokaal accentje erbij betrekt, maar wel gewoon in het Duits. En deze week een plaat uitbracht en die heet Du mich auch. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen
Und jetzt ist es Zeit für Musik aus Deutschland. Mit Mark. Ja, Mark is al een tijdje mee aan het luisteren. Mee aan het praten ook. Werkt eigenlijk best wel goed hè Mark, gewoon op afstand. Daan en jullie kunnen ook gewoon op afstand meedoen. Permanent gewoon. Zou je dat leuk vinden? Ik vind dat wel leuk. Want je weet wel, ik ben graag in Nederland, ben graag in het mooie Limburg. Dus het is perfect. Ja, precies. Nou ja, goed, dan gaan we het hebben over de plaat Doe mich auch van KF. Ja, ik zeg eigenlijk wel rapper, maar het gaat ook een beetje meer de popkant op, hè? Eigenlijk meer poprapper. Nou, ik vind het lastig om een bepaalde genre te benoemen, maar poprapper, das kommt wel in de buurt voor KF. Zijn echte naam, of vandaag hebben we het over Kai Fichtner. Er is geboren 1994 in Düsseldorf, in onze mooie provinciale Hoofdstad. Ja, hij begon zijn muzikale carrière door op jonge leeftijd eigen nummers en covers op YouTube te plaatsen. En hierdoor bouwde hij natuurlijk een fanbase op. En begon ook zijn eigen singles en albums uit te brengen. Ja, en zijn muziekstijl is een mix van pop en rap, vaak met emotionale ballads. En hij staat ook bekend om zijn gevoelige teksten die persoonlijke thema's zoals relaties en zelfreflectie behandelen. Ja, en als hij mij vraagt wat zijn bekende nummers van hem, dat is natuurlijk dan Wie du bist. En natuurlijk ook Bist du okay? Oké, nou en dan komt nu sluit Doe mich an daar zeker aan bij dat rijtje, of niet? Ja, es ist precies. Also precies is het normaal gesproken het liefdesleven in een notendop. In constante strijd tussen, ik wil je niet verliezen en waarom ben je zo irritant? Ja? Het nummer duikt in de chaos van een relatie waarin je elkaar steeds dichterbij voelt komen, maar tegelijkertijd ook steeds verder van elkaar verwijderd lijkt te raken. Ja, het nummer legt op elke manier die dynamiek van relaties bloot, waarin die zoektocht naar verbinding zowel vervullend als frustrierend kan zijn. Es spiegelt ook die voortdurende spanning tussen de wens om dichter bij elkaar te komen en de obstakels die telkens tegenkomt. Ja? Kortom, het is voor mij de soundtrack voor elke relatie die zich afspeelt op de grens tussen liefde en lichte wanhoop. Oké, wanhoop. Ja, zo kan het ook soms gaan. Het is inderdaad wel iets wat KF flink bezingt. Het zijn diepgaande betekenissen elke keer achter de platen. Hè? Dat afgelopen week. Je kiest toch wel platen uit die diepgaande betekenissen hebben, maar dan niet zo sip zijn. Want dit is ook weer een vrolijk plaatje, toch? Ja, daar is natuurlijk ook over nagedacht. Als je wil dat jouw muziek wordt beluisterd, dan kun je het natuurlijk maar beter vrolijk maken. Ja, zeker. Eigenlijk is dat ook eigenlijk heel logisch, vind ik. Mm-hmm. En natuurlijk moet je ook bedenken, het speelt natuurlijk ook op zijn jonge doelgroep af. Ja, die veel op social media zitten. En daar heb je met echte mooie nummers, kun je daar mensen raken. Maar als je snel wil groeien, zoals KF, dan moet je ook natuurlijk vrolijke nummers schrijven en die video's verspreiden op TikTok of YouTube. En dat is natuurlijk dan ook een slimme idee van hem. Ja, nee, zeker inderdaad. Daar ben ik wel met je eens wat je zegt, Mark. Dat de muziek best wel vrolijk kan zijn. We hebben natuurlijk veel artiesten hier te gast in de studio. En sommige platen zijn ietsjes downtempo. Dat vind ik niet erg om die te draaien, want het is het verhaal van die artiest. Maar zelf heb ik wel het gevoel van, als ze het gewoon de platen vrolijk maken, dat ze zichzelf daar een grote dienst mee bewijzen. Want dan denk ik toch dat er veel meer mensen liever naar gaan luisteren in plaats van dat ze wat downtempo zijn. Maar het zal vast en zeker nog wel eens een keer zijn dat we in de toekomst wat downtempo platen hebben. Maar dan gaat het meer om het verhaal. En KF heeft eigenlijk alle twee, heb je gezegd, hè Mark. Dus bedankt. Wij gaan nu door naar Roel en Minloy. Dus dan spreek ik jou over een paar minuutjes weer. Maar eerst Doe mich auch. Dus tot zo, Mark. Niet tot de volgende keer, maar tot zo. Ja, tot straks. Jo. Ich will nur, dass du weißt, ich bin immer da, dann wenn du mich brauchst. Und auch wenn ich noch nie der Typ war, der Blumen kauft. Ich hol dich ab mit Rosen. Wir fahren heute Nacht noch nach Paris. Damit du weißt, dass ich dich lieb, ich hoffe, du mich auch. Ich glaub, du hast den Sunrise gepachtet, denn immer wenn du anfängst zu lachen, geht die Sonne auf. Wir teilen uns auf dem Dach eine Flasche vom Besten, was die Tankstelle hatte, denn das reicht uns aus. Soll ich mich trauen, willst du das auch? Ich werd nicht schlau aus deinen Augen, doch wenn du das brauchst, fang ich Sterne für dich, egal wie schwer das auch ist. Ich will nur, dass du weißt, ich bin immer da, dann
sagst. Liebe ist nicht so einfach wie alle sagen und ich denk dabei nur an deinen Namen und frag mich, würdest du meinen irgendwann tragen wollen oder wäre dir das zu doll? Weil ich glaub, so ein Ring an deinem Finger wird dir stehen. Ja, ich kann das Bild davon in meinem Kopf schon sehen, doch weiß noch nicht mal, welche Art von Ringe du gern trägst. Silber, Gold oder Rosé, ich würd alle nehmen. Denn ich hab wieder letzte Nacht an uns gedacht und mich gefragt, was das mit uns ist. Ich will nur das, du weißt, ich bin immer da, dann wenn du mich brauchst. Und auch wenn ich noch nie der Typ war, der Blumen kauft. Ich hol dich ab mit Rosen, wir fahren heute Nacht noch nach Paris. Damit du weißt, dass ich dich lieb, ich hoffe, du mich auch. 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 Ja, de Duitse rapper, / poprapper KF met Doe mich auch dus hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. En zoals gezegd, we zijn eigenlijk nog niet klaar met de tech-items in deze uitzending van Lucas on Air. Dus daarom dat ik gewoon lekker de jingle van Daan weer instart. Een extra tech-item dus, zo, en daar heb ik het straks ook al even over gehad. Want aan de lijn heb ik Roel en Minloy uit Helmond, die een heel graaf programma hebben ontwikkeld voor hun profielwerkstuk. Goedenavond heren, hoe is het ermee? Hoi, goed hoor. Alles lekker. Ik neem aan dat jullie nog achter de computer zitten. Druk bezig zijn nog met het programma te testen. Maar jullie hebben een hartstikke tof programma ontwikkeld. Ik heb het net al even geïntroduceerd. Hè? Het is een programma wat werkt op basis van typepatronen. Je kan iemand herkennen of jij daadwerkelijk achter dat toetsenbord zit. Wie van jullie wil uitleggen? Hoe hebben jullie dat gedaan? En misschien ook verder wat toelichten, dit programma. Ja, nou, ik zal een stukje vertellen. Het begon natuurlijk allemaal met het profielwerkstuk. Dat moest er komen. En Minloy en ik hadden eigenlijk gelijk al het idee dat we iets met informatica wilden gaan doen samen. En als je nou naar informatica kijkt, dan kom je eigenlijk meteen al bij AI uit. Wat de hele wereld aan het overnemen is natuurlijk. Zeker. Maar wat we met AI wilden doen was nog lang niet duidelijk, zeg maar. En toen kregen we eigenlijk de tip om maar gewoon naar data te zoeken. En dan kijken of je iets vindt wat je kan gebruiken, zeg maar. En toen kwamen we op een dataset van Keyrex uit. En daarin zaten 100 deelnemers die een bepaalde lettercode 200 keer getypt hadden. En daarvan waren de interkey latencies en het typepatroon van die mensen was vastgelegd. En toen kwamen wij op het idee, wat nou als we eigenlijk deze 100 verschillende mensen zouden kunnen herkennen aan hun eigen typepatroon, zeg maar. Mm-hmm. En daar kwamen dan weer dingen verder uitrollen, zoals een wachtwoordbeveiliging, waar ik het zo nog wel even over kan hebben. Maar het begon dus eigenlijk allemaal met het vinden van die dataset. En toen dachten we van, dit kan best wel, als het werkt, zeg maar, die persoonsherkenner, dan kan dat best wel een vet profielwerkstuk worden. Ja, zeker. En dat is goed gelukt. En dat is het ook geworden, inderdaad. Want Minloy, typepatronen werkt het dus op. Wat zijn dat precies? En hoe hebben jullie dat toegepast bij die wachtwoordbeveiliger? Ja, ik denk dat de meeste mensen bij typepatronen meteen denken aan hoe snel je typt. Maar er zit iets meer achter. Wat wij meten en wat ook in het dataset wordt gemeten, is echt wanneer je een toets indrukt en wanneer je een toets loslaat. Maar ook niet alleen tussen de toets zelf, maar ook tussen verschillende toetsen in. Mm-hmm. Dus stel, ik toets een letter D in en ik toets letter T daarna in. Die tijd daartussen meet hij, maar ook de tijd wanneer ik die twee toetsen loslaat. Maar ook de tijd dat ik dezelfde toets indruk en loslaat. Door al die verschillende timings, de interkey latencies, te meten, kunnen wij als het ware de typepatronen in kaart brengen. Mm-hmm. En met die data kunnen wij dus met AI als het ware mensen onderscheiden. Ja, inderdaad. En daarmee kun je dus zien of als iemand jouw wachtwoord invult, of dat dan daadwerkelijk die persoon is. Want dat hebben jullie ook gedaan. Overigens heb ik daar ook beelden van gemaakt, wat de mensen thuis nu kunnen zien. Maar ja, dat is dus bijvoorbeeld als jij Minloy zijn wachtwoord hebt, Roel, dan kom jij er alsnog niet in, ondanks dat je het wachtwoord weet, toch?
ja, dat is één van de toepassingen van ons model. Hoe dat werkt inderdaad. Ons model herkent dus eigenlijk het typepatroon van degene die het wachtwoord ingevoerd heeft. Dan moet je bijvoorbeeld 50 keer typen, dan is ons model getraind op jouw eigen typepatroon. Als iemand anders dan jouw wachtwoord invult, dan herkent ons model van dit is niet de persoon die dit wachtwoord aangemaakt heeft. Dus die moet niet toegelaten worden. En wanneer jij zelf een wachtwoord hebt aangemaakt en het wachtwoord dus invult, dan word je dus wel toegelaten omdat ons programma ziet van dit is de juiste gebruiker en die hoort... Ja, precies. En die is wel de echte eigenaar inderdaad. Dat zien we nu ook voorbij komen, dat Menloy dan zijn eigen wachtwoord invult en dat het scherm dan groen wordt. Heel erg gaaf. En dat die patronen herkennen natuurlijk, dat kan dus met een wachtwoordbeveiliger, maar daar zouden nog misschien andere dingen mee kunnen worden toegepast. Mannen, wat zou er hier nog meer mee kunnen worden gedaan? Want ik heb dit ook aan Daan laten zien. Die was er heel erg enthousiast over. De baalde er ook van dat hij nu niet bij het item kon zijn. Maar ja, het zou nog verder dan dit kunnen natuurlijk, toch? Ja, wat wij ook in ons proefwerk hebben gedaan, is gekeken naar hoe goed die leeftijd en gender kon onderscheiden. Dat kon ons model nog niet zo heel goed. Gender was wel een beetje succesvol, maar leeftijd was nog iets lastiger. Maar met betere modellen, meer data en betere technieken, denken we wel dat het mogelijk is om ook best wel goed gender en leeftijd te onderscheiden. En wat je daarmee dus kan doen, stel je kan leeftijd onderscheiden. Een huidig probleem nu is wel online predatie zo. Met al die pedofielen en zo. Ja. Dat een man van 50 aan het chatten is met iemand van 13. En dat meisje van 13 weet dat natuurlijk niet. Als wij dan zo'n programma of zo'n model ontwikkelen die goed leeftijd kan onderscheiden, dan kun je dat natuurlijk voorkomen. Ja, inderdaad. Ja, het is een heel grof voorbeeld, maar wel een heel goed voorbeeld, Menloy, inderdaad. Want daarmee kun je dus echt de wereld een stukje beter maken met jullie profielwerkzeg. En ik denk dat jullie dat sowieso nu al gedaan hebben. Maar hartelijk dank over die uitleg over dit profielwerkzeg. Heel erg tof. En als dit later bij Microsoft wereldberoemd is, dan geven jullie nog wel een shout-out naar Lucas Nair, toch? Dan kan ik in ieder geval zeggen dat ik jullie als eerste hier gehad heb. Ja, tuurlijk. Super, heren, hartelijk dank. Hele fijne avond nog. Gaan wij door naar Corey Kent, want ik zie ook al dat Tijm aan de lijn hangt. Zometeen voor het game nieuws. Doei heren! Houdoe! Fijne avond. Hey, I would've walked right out. Got the truck out of Dodge, gone in a gravel like dust cloud. I would've closed my tab instead of putting you on it. Slipped out the back before we got to talking. Hit some other spot, head back to the house if I'd have known how it was all gonna go down. Damn. You wouldn't be running wild up in my head, wearing nothing but the sunrise in my bed. I wouldn't be losing sleep replaying them Chevy Tahoe tail lights burning red. This whiskey wish I would've won't cut it. It is what it is, but man, what I wouldn't give to turn the girl I can't forget into a girl I never met. These hazel eyes should've come with a warning sign, 'cause I can still taste your kiss on my lips every time I hear blue clear sky. Why'd you have to make a mess of my sheets and my heart for the hell of it? If I'd have left the bar like a bat out of it, you wouldn't be running wild up in my head, wearing nothing but the sunrise in my bed. I wouldn't be losing sleep replaying them Chevy Tahoe tail lights burning red. This whiskey wish I would've won't cut it. It is what it is, but man, what I wouldn't give to turn the girl I can't forget into a girl I never met. Into a girl I never met. You walked in, girl, I would've walked right out. Damn. You wouldn't be running wild up in my head, wearing nothing but the sunrise in my bed. I wouldn't be losing sleep replaying them Chevy Tahoe tail lights burning red. This whiskey wish I would've won't cut it. It is what it is, but man, what I wouldn't give to
Weeknd met de plaat Girl I Never Met. Nieuw van hem uitgebracht hier in Lucas on Air op RTV Maastricht. Nou ja, je zult zeggen, ik zit alleen hier in de studio, maar ik kom er nog tijd tekort ook. Want we hebben natuurlijk ook nog het game nieuws met Tijmen te goed. En na jaren van geruchten is er groot nieuws in de gamewereld. En ik denk dat de heren Ron en Loy ook wel van een potje gamen houden. Dus die zullen het item ook wel leuk vinden. Maar ja, het is zover, want de Nintendo Switch 2 komt uit. In januari werd dat bekendgemaakt. Maar deze week zag Tijmen steeds meer video's en artikelen van experts in de gamewereld opduiken. Die al dat primeurtje hadden gekregen om zo eerder een Nintendo Switch alvast in hun handen te krijgen. En dat betekent dus dat uren aan reviews video en ja, dat betekent dus dat Tijmen uren aan reviews video's moet kijken over die nieuwe console. En zo kan hij dus ons alles vertellen over die nieuwe Nintendo Switch die er heel binnenkort aankomt. Dit is Tijmen met al het spannende en uitdagende nieuws uit de gamewereld. Ja, goedenavond Tijmen. Jij hebt natuurlijk ook de originele Nintendo Switch, neem ik aan, hè? Hallo Tijmen. Ik zie hem wel weer rood worden, maar volgens mij hebben we hetzelfde probleem als de vorige week. En dat betekent dat Tijmen even op WhatsApp moet gaan opnemen. Gaan hem daar gewoon bellen. Kijken of hij hem dan pakt. Hallo? Kijk, Hallo? Kijk, dit is de backup, hè, Tijmen, die doet het ook altijd. Ik neem aan dat jij de originele Nintendo Switch hebt, toch? Ja, nou, goedenavond Lucas ten eerste. Ja, dat is niet helemaal waar. Mijn zus heeft hem. Dus ik heb er wel heel veel op gespeeld. Zo straks heb ik nog even opgespeeld, dus zelfs met mijn broertje. Maar toen was ik wel even al een beetje jaloers aan het worden op al die grote YouTubers die er handen op een nieuwe Nintendo Switch hebben weten te krijgen. Voor een video. Maar goed, het duurt niet lang meer. Of ik kan hem eigenlijk gewoon zelf kopen. Ja, inderdaad. En dat ga je ook doen, neem ik aan. En waarom dan? Ja, zeker ga ik dat doen. Want de Nintendo Switch 2 wordt echt stukken beter dan de eerste versie. De originele Switch is inmiddels al 8 jaar oud. In techtermen is dat bijna bejaard. Nintendo wil met de Switch 2 weer voorlopen in de gamewereld. Het scherm is flink groter geworden, 7,9 inch in plaats van de 6,2. En belangrijker, het beeld is veel vloeiender dankzij een verversingssnelheid van 120 Hz, HDR-ondersteuning en een hogere resolutie. Dat zie je echt terug bij games als Zelda, Tears of the Kingdom, die speciaal geoptimaliseerd is voor deze nieuwe Switch. Het ziet er strakker en dus veel levendiger uit dan ooit. Ja, inderdaad. En ja, wat ik ervan gelezen heb, schijnt dat je ook veel sterkere games erop kunt gaan spelen. Hè? Ja, je geeft net als voorbeeld al Zelda. Ja, dat klopt inderdaad. Er zijn betere specs, dus meer opslag, sneller geheugen, betere koeling. Maar de controllers die de Joy-Cons heten, worden ook aangepakt. Ze zijn groter, liggen beter in de hand. En ze klikken nu magnetisch vast. Veel makkelijker dus. Ja. Maar het tof is, je kunt ze ook als muis dus gebruiken. Je draait de controller een kwartslag, zet er een opstukje op en je glijdt ermee over tafel. Die functie wordt ook in bepaalde games verwerkt. Dus dat is echt een enorme vooruitgang. Ja, inderdaad. Had ik ook in een van die reviews-video's gezien. En ik zag ook iets over videochatten tijdens het gamen. Klopt dat? Ja, dat klopt. Had ik ook gezien. Nintendo komt nu ook met een gamechat waarbij je kunt beeldbellen tijdens het gamen. Okay. Daarvoor kun je de nieuwe camera aansluiten. In Mario Party, Jamboree zie je bijvoorbeeld je gezicht boven het poppetje verschijnen. Dus ik zou best zeggen dat de Switch 2 de strijd aan gaat met de Xbox en PlayStation. Ja, inderdaad. Zo kun je het ook al zeggen. Ja, en zo'n nieuwe console komt natuurlijk ook altijd met een paar spellen. Er komen nog Zelda, Metroid Prime aan, zag ik. En natuurlijk ook een paar Mario games die dan altijd daarmee mee komen timen. Dus ik neem aan, als het eenmaal zover is, als die Nintendo Switch er is, tot jij hem ook gaat halen. Ja, zeker. Inderdaad, die standaard Nintendo games, die worden natuurlijk weer uitgebreid voor deze Switch. En ik ga hem zeker halen. Kijk, dan houden we ons daar op de hoogte. Voor nu wil ik je bedanken. En ik wil ook de luisteraars bedanken voor het luisteren naar deze uitzending van Lucas on Air. Want ik heb nog maar 20 seconden. Dus we moeten ook afsluiten. Tijmen, wil jij nog wat zeggen over de laatste woorden? Tot de volgende week.
tot volgende week. Dat is het enige wat ik nog kan zeggen, denk ik. En voornamelijk bedankt voor het luisteren naar deze aflevering van Lucas on Air op RTV Maastricht. Zoals gezegd, inderdaad, Tijmen, volgende week is er weer een uitzending tussen 7 en 9. Kijk op social media om te zien wie er dan de volledige 2 uur te gast is hier bij Lucas on Air. Fijn weekend, Tijmen. Doei doei. Jo, fijn weekend. Vanuit de hoofdstad van